Ik ga niks zeggen. Ik heb al meer dan een maand mijn mond gehouden. What the? Als het niet langer is. Shit, ik ben heel benieuwd. Wat gaat hier gebeuren, man? Nou ja, wij zijn dus gewoon aan het helpen. Ballon aan het opblazen. Ja, voor iets. We zitten in de bioscoop in onze studio en onze visual guy heeft iets voorbereid ter viering van het 10-jarig bestaan van Mighty Fools. En ik heb geen idee wat we kunnen gaan verwachten. Hey. Help! En er is een Mighty Surprise! Een Mighty Surprise! Ik weet niet wat er gaat gebeuren, maar Jordi heeft iets, Jordi heeft iets voorbereid. Nou, ik ben benieuwd. Ik ook. Ga lekker mijn biertje drinken en dan genieten van de film. Yo, Jelle en Andy, van harte gefeliciteerd met jullie 10-jarig bestaan. 10 years of Mighty Fools, 10 years no rules. Ik vind het echt te gek om te zien waar jullie ooit begonnen zijn. En waar je nu staat en waar jullie nu naartoe gaan. En het belooft nog veel gekker te worden volgens mij. Ik heb met heel veel plezier, heel veel festivals in Nederland helemaal gek gemaakt samen met jullie. Dank jullie wel dat ik altijd met jullie mee op het podium mocht staan. Voor alle grote feesten en cheers to the future. Ik wens jullie heel veel succes, heel veel plezier en ga vooral zo door. We zien elkaar weer snel. Ciao. Kijk, wauw. Ja, Cyril man. Ja. Holy shit. Ja, die is echt vanaf het begin... Dag 1. Ik was ontzettende fan van Mauro Picotto en die maakte ontzettende beuktechno. En dat ging toen ook zelf maken en zelf draaien. Ja, hij had een paar van die trendshitjes, maar echt als je zijn sets luisterde, holy shit, de Komodo en zo. Proximus. Hi Andy Gel, Mauro Picotto speaking. Congratulations for your anniversary of Mighty Fools, 10 years. What can I say? Well done, boy. Bye, ciao. What the fuck? What the fuck, ouwe? What the fuck, ouwe? Huh? Nee, man. Nee, ouwe. Nee. Dit ga je niet menen, jongen. Hoe de fuck fix je dat ook even gewoon, hè? Fuck? Nee, ouwe, mijn mind what is blown, jongen. Holy shit, my mind is blown, jongen. Hè? I'm speechless, bro. What the fuck? Ik kon het niet geloven, ouwe. Fucking fuck. Nee, man. Ja, ik was vroeger... Ja, ik ben echt door... Met muziek begonnen door Yoji Bayomakenaka. Dat is mijn all-time favorite hero, man. Ik zag die energie die hij opspatte in zijn muziek en op het podium. Dat wou ik ook gewoon. Dat wou echt... En, ja, dat was het enige wat ik gewoon wou, weet je. Gewoon rocken, headbangen. Die agressieve hardstyle die hij maakte. Ja, dat vond ik fucking... Dat vond ik echt super dope. Hi guys, this is Yoji Biomechanica from Japan. Congratulations to the Mighty Fools on marking your 10th anniversary. I love and enjoy listening to your music. Nee, keihard. The good work. Why? Yo, gozer, what the fuck, jongen? Dit is echt ziek, gast. Dit kan helemaal niet. Gozer. Dit is niet echt normaal, joh. Gozer, hou op, man. Dit is echt too much for me, man. Echt waar. Wow, ik moet bijna huilen, houden. Dit is echt ziek, jongen. What the fuck, man? Wat sick. Ik heb het helemaal warm, man. Ja, ik ook. Moet ik zeggen, I love your music. Dat is fucking hard, man. Hey. Yo. Hey. Uw mannetje. 10 jaar. Fucking mooi, guys. Op naar de volgende 10 jaar. Ik weet nog dat we begonnen in het Goois podium. Samen op een hele mooie lege avond. En kijk waar we nu allemaal zijn. We zijn zoals buren in de studio. En niet zeker geworden. Zie jullie snel. En rock ze de komende 10 jaar. Yo. Hey, cheers man. Cheers man, Jurre. Studio buren, man. Ja man, studio buren. 10 jaar geleden was er nog Jurre Ratello. Ik zat bij hem op dezelfde school. Ja, natuurlijk. Toen was hij altijd al bezig met houseplaatjes draaien. En ik weet nog wel... Hij was toen de bekendste DJ. Ja man, zal ik één ding toegeven? Ik was wel jaloers op die gast hoor. Want hij was papin, jongen. Hij draaide links en boven beneden in Hilversum een beetje. Ja. Toen zat ik nog op mijn zolderkamertje plaatjes te draaien. En ja, weet je. Yo, Jelle Andy, Mighty Fools, 10 jaar, man, dat is fucking 10 jaar, it's crazy. Echt, ik ben gefeliciteerd, ten eerste, ik kan me nog herinneren dat ik vroeger naar die feesten ging, maar ik fan was van die fidgetje, nog alles checkte. En kijk waar jullie zijn, we zitten nu in Texas, jullie zijn ergens waarschijnlijk weer aan het handbangen ofzo. Master, of in de market. Ik weet het niet, maar shout out aan jullie, voor de volgende 10 jaar, zijn we op, en all love, pro family. No,
Lobby. Oh, lobby, man. Ik zal het nooit vergeten met Diego dat jij dronken op mijn bank aan het slapen was. En dat jij toen al, ja. Dat jij toen al ik een broodje papaw voor je klaargemaakt. Toen zei jij, Andy, heb je sambal en ketchup of niet? En die ging hij dat zo met elkaar mixen en zei, ja, dit is... Ik zeg, wat doe je, man? Dat hoort toch niet karakteristisch? Jawel, is Moxie, man. Is Moxie mixen, weet je. Toen? Ja, toen zei hij, is Moxie mixen. Maar dat was echt in 2013, man. Ja, dat is oude shit, hè? Toen zat hij al een beetje Moxie, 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 man. Ja, crazy, hè? Fucking gek, huis. Ja. Ja, man, way back with die boys. Keihard, hè. Yes! Gefeliciteerd met jullie 10 jaar bestaan. 10 jaar Mighty Fools, jongens. Doe er nog 20 jaar bij. En dan kom je bij mij in de buurt. Ik wens je onwijs veel succes en maak een mooi feestje van. Ja, cheers, ouwe, cheers! Ja, keihard. Ik was 12 of zo en ik zag Charlie Jonas met de Tio op IMF. Of toen wilde ik DJ worden. 2 jaar geleden was het? 3 jaar geleden, 2014. Tomorrowland, man. Ja, Tomorrowland. Stonden zij daar te draaien, wij hadden ook gedraaid, ze hadden artiestenbandjes. Ja. Dus wij backstage gegaan, die boys opgewacht. Ja, mogen met jullie de foto. Ik was knijp te zenuwachtig, hij moest me echt pushen. Gewoon van, oh, dit is je kans, dit is je ja, kans. Man. Ja, mij deed het niet zo veel, weet je. Maar hij zat helemaal in het shitje. Yo, ik was echt, ja, ik was echt zenuwachtig gewoon. Echt een held, nog steeds. Ja, dat is legend, man. Hey, Tuig! Domine! Mighty Fools, 10 jaar als Mighty Fools nu samen. Holy fucking shit, bitches. Gefeliciteerd met 10 jaar. En laten we afspreken dat het nog sowieso 10 jaar erop geplakt wordt. En dat we binnenkort weer heel snel Jack Daniels cola gaan drinken. Ja, ja, man! Lang. Let's go, guys. Kus terug, man. Legend, legend. Wat een legend, ouwe. Keihard. Ja, man, Domine, man. Nou, dan moeten we ook even een mooie anekdote over Domine. 3 jaar geleden. Ik kwam mij een keer naar ons feestje, 7-Eleven, samen met Chitsen. Ja. En hij zei, hey man, je zit op die Mighty Fools guys. Zo, ja man. Ik wist niet wie Domine was. Ik was heel eerlijk. Zo, ja, wie ben jij dan? Ik ben Domine, man, van 3FM. Ik zei, oh shit, sorry. Ik zei, oh shit, sorry man. Ja, ik zei echt beter moeten weten. Ze zei, nee, maakt niet uit. En toen zijn we heel erg bezopen geworden. We hebben heel veel Jack Daniels gedronken met cola. Heel veel. Ja. Legend, man. Top, yeah. Inderdaad. Snel weer even... Snel even zuipen, man. Even zuipen met Domine. Ja. Andy, Jelle, Mighty Fools, 10 jaar in de business. Proficiat namens Jan en mij en vanuit de Looney Tunes Studio in Vlaardingen wensen jullie veel succes en veel plezier de aankomende 10 jaar. Beetje feesten, beetje drinken en vooral veel nieuwe muziek vanuit jullie nieuwe pand. We zijn zeer benieuwd, komen snel een keer langs en keep it up. Peace! Fucking hard, man. Looney Tunes! Shit, Mitchell, cheers, man. Ja, lachen, man. We waren met hun op tour naar Yangon, Myanmar. Myanmar. Oh, wat heb ik mijn schil gelachen met die boys, jongen. Yes! Oh, man. Ik heb een avondje wel kapot veel wodka gedronken met ze en echt schil gelachen. Oh ja. En ook in het vliegtuig ook keihard gelachen, gewoon. Ik had toen een jetlag, dus ik was gaan slapen en jullie hebben echt, volgens mij toen ik wakker werd, zijn jullie doorgegaan. Ja, we zijn dat echt best wel laat doorgegaan en heel veel wodka gedronken. Dat was echt gezellig. Stuk gelachen op de airport. Inderdaad. Ja, op de airport keihard gelachen, gewoon. Ja, super droge gasten. Ja, man. En vette muziek. Hele vette muziek. Hele vette muziek. Ook hun zijn legends, man. Ook heel lang bezig in het scene, weet je. Ja, gewoon op een jumpstyle. Ik heb wel gejumpt, man, op in muziek, man. Andy, Jelle, Fietje, auto-mensen, zie je dan? Hij gaat veel beter zonder. Ik ben niet meer mee. Maar inmiddels woon ik hier. Ook een klein bootje. Ook weer aan vertoeven. Het gaat jullie goed. Gefeliciteerd met jullie 10 jaar bestaan. Op naar de volgende 10. En daar voorbij. Proost! Kijk hem dan. Zie hem. Kijk hem dan. Hé, hey, Jamil, volgens mij moet je stoppen bij ons, want dat leven is veel beter. Wat een mooi leventje heeft hij, man. Kijk, gaan we, man. Hey, yo, my fools. Onze party boys. Gefeliciteerd, man, met jullie 10 jaar huwelijk. En nog 10 jaar, toch? Pauw. Gefeliciteerd, boys. Fucka G, Jungle Boy, wie weg, man? Holy shit, ouwe. Wie weg? Ik weet nog wel het moment dat jij een paar platen klaar had staan en jij noemde het Jungle Terror. En je geloofde zelf niet in die sound, maar ik had zoiets van, dit is nieuwe shit, man. Dit gaat de wereld opschudden. En ja hoor, 2 jaar later, boom, pap en overas. Collage en Skrillex. Je hebt een nieuw genre uitgevonden, Jungle Terror, man. Je bent de king of the motherfucking Jungle Terror, man. Cheers, man.
mannen. Hey. We kennen elkaar ondertussen al jaren. Day one. Misschien al langer dan dat jullie eigenlijk zouden willen. Ja. Dat snap ik, dat hebben wel meer mensen met mij. Ik vind het in ieder geval super tof dat jullie nog steeds super gaande zijn. Dat jullie nog steeds de wereld rondvliegen. Goeie matties van mij zijn nog steeds. En ik wens jullie het allerbeste, letterlijk de wereld toe. 20 nummer 1 hits. En we gaan snel weer verschrikkelijk dronken worden. Alleen dat kan nu even niet, want ik kom net van het trainingsveld af. Maar we gaan snel weer verschrikkelijk dronken worden. Mannen, ik hou van jullie. Lobby. Later. Lobby, man. Wat voor jij, man. Shit. Ik zat op de middelbare school, HAVO 2 of HAVO 3. Oh ja, oh ja. Ik had de hele week gespaard voor een vet dure sigaar op het gala, weet je wel. Waar de hele maand eerder, met mijn krant erbij. Voor een sigaar van 40 euro of zo. Dus ik, het was eigenlijk gala. Ik had een mooi pakje aan, weet je wel. Ik had mooie haartjes en shit. Ik denk, ik steek de sigaar op, weet je wel. Mijn pap heeft met mijn dure sigaar, weet je wel. Komt die Jay, mag ik een hijsen? Die zegt, ja, tuurlijk mag je een hijsen. Dus hij neemt een hijsen en hij loopt gewoon weg. Wat ga ik doen? Ik ga niet zeggen, hé, wat ga je? Weet je, ik was super bescheiden toen. Zoveel jaar later, nee man, Jay, I love you. Zoveel jaar later gefeliciteerd team met het team. Ja man, nee man, Jay, alleen maar liefde. Yo, Andy, yo, oftewel Mighty Fools. Ik wil jullie even van harte feliciteren met jullie 10-jarige bestaan. Waar kun je ook tegenkomen, of het nou in Nederland, ergens in Europa of in fucking Taiwan is. Het is altijd voor jullie te zien. En ik hoop dat we elkaar het heel vaak gaan zien. Dus op naar de komende 10 jaar weer. Veel plezier. Ciao, ciao. Tony! Gekke Tony, man, shit. We zitten ook nog in zijn televisieshow. Ja, oh ja, klopt. Als we featuring zijn tv-shows hebben, dan zit ook met Tony in de show nog een keertje. Keihard, man. Toen was er een surprise party voor hem. Surprise party, toen moest hij draaien, man. Ja, toen hebben we nog pokus gedraaid in zijn studio slash partyhuis of zo. Ja. Kroeg slash, ja, woont in een soort jongensdroom. Hallo, boys. Hey. We zijn 10 jaar bestaan. Andy en Jan. Andy! Ja, jongens. We gamen heel erg veel. GTA. Nee, dat doet er niet aan mee. Maar Andy en Studio. GTA. Losers. Battlefield, alles. Die gasten kunnen het zeker. En de afgelopen keer dat ze hier waren in de studio, zeiden van. Laat het heel gezond eten. Laat het gezond eten. Ja. Heel gezond, ja. En dan zag ze een heel grote M hier in de buurt. Jochem, jouw schuld! Jongens houden heel veel McDonald's. Dat is de enige. Dat was altijd heel veel. Dat was het eigenlijk wel. Nou jongens, al 10 jaar meer. Dat was het wel. Fucking hell. Ouwe. It's true. Man. We houden niet van McDonald's. Kom door Jochem. Ja. Kom door Jochem. Ja, Rinse. Game veel met die gast. Hij maakt veel filmpjes over jou. Ja, maar ja, echt iets te veel misschien. Alright, kleine man, what is your favorite DJ? Andy! En dan is hij 2 meter nog wat, international DJ. Ja man. Shit, man, ook hij man, is echt in zo'n korte periode zo goed geworden. Heel crazy, sick. Man. Ja, self-made man man. Hij doet alles zelf, echt heel sick. Ja, props man. Yo, Michael Ames hier, Mighty Fools, gefeliciteerd met jullie 10-jarig bestaan. 10 jaar geleden zat ik nog in groep 7 en speelde ik HAVO, dus we kunnen nagaan. We moeten snel gaan hangen. Ik zie je snel. Man. Ciao. Zeker hangen man. Ja, over jonge legends gesproken. Dit is er weer zo eentje. Ja, dit is er één in een miljard ding gewoon. Zo'n boy die gewoon, waarvan je nu al weet dat hij over 20 jaar nog is en gewoon gekke dingen gaat doen. En hoe lang is hij nu bezig? 2-3 jaar? 2-3 jaar. Over plus min 7 jaar komen wij in jouw 10-jarige filmpje. Yo guys, hey. Dit is Justin Prime en ik wil jullie even van harte feliciteren voor jullie 10 jaar bestaan.
10 jaar is lang, maar eigenlijk ken ik jullie pas sinds een jaar of twee. We zaten al een tijdje te corresponderen met elkaar van, joh, we moeten eigenlijk een keer een track gaan maken met elkaar. Maar dat kwam maar niet van de grond, totdat we elkaar eindelijk real life ontmoeten in, tijdens DEFCON 1, twee jaar geleden. Nou, zo gezegd, zo gedaan, daar kwam 035 uit voort. En ik wil jullie nogmaals van harte feliciteren met jullie 10-jarig bestaan. Want dat is echt super lang. Dus ik zou zeggen van drink lekker een biertje op. En ik zie jullie snel. En dan gaan we even aan een vervolgtrack werken. Enjoy. Vrijdag toch? Ja, zie je vrijdag. Hey, Trimkassi Bong, man. Ja, Justin, die kwamen we overal tegen. Ja. En inderdaad, toen we een jaar of twee terug voor het eerst een beetje fatsoenlijk konden spreken backstage. Maar ja. We hadden die zomer ongeveer elke boeking. Stonden we op voor of na Justin. Ja, één van de twee. Yo, dit is MC Booksy. Hey! Mijn voels van harte gefeliciteerd met jullie 10-year anniversary. Mocht je lekker oud en verrimpeld worden en over 20 jaar nog steeds met elkaar rocken. Hier vanuit het zonnige Ibiza. Ik wens jullie heel veel geluk samen. Doei! Yo, we doen echt iets fout, want iedereen is op zonnige plekken. Ja, man. Wij zitten in een donkere bioscoop. Ja, crazy. Miss Girl on Girl, man. The Way Back, man. Ook. Zij MC'de heel vaak ook tijdens grote festivals. Echt in 2010 al. Ja, gaan we al een beetje terug. Heren. Heren, dit is... waar het allemaal begon voor mij. Hier kom ik in aanraking met de Mighty Fools. Dit is de plek. Boven de grote zaal. 7-Eleven. En ik ben echt super trots op jullie. Echt waar. 10 jaar Mighty Fools. Dat is de helft van mijn leeftijd. En het is toch bizar. En ik ben echt super dankbaar dat ik al 1,5 jaar part of the team kan zijn. En ik zou zeggen, plak er nog 10, 20, 30 jaar aan vast. Want het is echt veel te vet. Love you. Ciao. Rami, je zit hier naast gewoon de beamer te bedienen. Gewoon nog steeds in keihard houden. Ja, Airbox, man. Lieve man, shit. What's up, fools? Gefeliciteerd met jullie 10 jaar. Laten we nog veel tour gaan, veel factuurtjes over maken, veel foto's maken, veel filmpjes maken. Het gaat jullie goed en op naar de volgende 10 jaar. Willem P! Ik denk dat iedereen die ons heeft zien draaien ook Willem heeft gezien. Met de camera in zijn één hand en een peukje in zijn andere hand en een biertje in zijn derde hand. En een biertje in zijn derde hand? sowieso. Ik was wel een beetje zenuwachtig, man. Ik vind het spannend. Ja, ik vind het ook heel spannend. Ja, man! Ja, kom niet anders. Met een filmpje op. Natuurlijk in een of andere lounge in Edmonton, Canada. Wat vond Reggie ervan? Ik vind het beautiful. Hey, even eerlijk, 10 jaar Mighty Fools waren 10 mooie jaren. Goed moment dat jullie hebben gekozen om te stoppen. Shit. Volgens mij gaan ze wel even door. Niet heel lang meer, maar ze gaan wel even door. Volgens mij moet Jelle nog even die Audi afstaan. Hey, nog 10 jaar. Let's go. Wij zijn hier gedaan. Oh man, lobby. Wat een keihard filmpje. Keihard ding, man. Kan hem niet anders, hè, dan zo'n filmpje. Deels een gym, man. Echt, hoe groot Yellowclaw is geworden. Ja. En ook hoe hard ze ervoor hebben gewerkt. Ja, en hoe ze dat volhouden, man. Props, man. Echt waar. Als wij soms een dipje hebben, dan denken we zo van, what would Yellowclaw do? En dan gaan we gewoon weer door. Dan gaan we weer door, inderdaad. Ja. Ja. Hey, love man, Jim en Niels. Man. Heel veel liefde voor Jim en Niels. Ja, man. En Reggie natuurlijk. Ze hebben ons goed geholpen. Hey! Busy! Als ik aan Mighty Fools denk, dan denk ik aan Indonesisch eten in Hilversum. Vooral hele slechte muziek. Guys die in één keer met groene gezichten opkomen dagen op festivalen. Dachten dat dat cool was. Ik denk aan Reeperters. Ja, ik denk ook wel aan de koningin van de Fidget. Ja, okay. Ze waren toch wel echt een begrip. Maar ja, ook alweer aan een nieuwe sound. Aan mijn Yellowclaw dagen, samen met hun. En nu eigenlijk alweer aan nieuwe dingen. Ja man, Mighty Fools, gekke gasten. Nee, het eerste waar ik echt aan denk als ik denk aan Mighty Fools, denk ik aan ware vriendschap, man. Deze guys hebben een hart van goud en niet alleen voor elkaar, maar ze zijn voor de mensen om me heen heel erg lief. En dat waardeer ik gewoon, man. Ze zijn real ass niggas gewoon. Love you, man. Allebei. Jelle en Andy. You know what it is, by the fools. Hey, Lobby man. Kus voor Busy. Lobby, ouwe. Kus voor Busy. Fucking Busy, ouwe. Echt een legend ook, hoor. Ja. Shit, man. Busy is echt het grootste hart van goud van, ik denk, iedereen die we hebben ontmoet. Ja,
in deze hele reis van 10 jaar. Ja, Busy is in elke fase van mijn pool geweest. Ja, hij is in elke fase geweest. Echt, allereerste keer Busy was echt 2009, man. Komen nog veel goede dingen. Vind je tijd, MC met ons, gekke dingen doen. Toen ons al uitdagen tijdens het set en pushen. Toen de Yellow Claw Days. Ja. Altijd close geweest en ook gewoon chillen en hangen en tracks maken. En ja, nu weer met Busy aan het produceren. Ja, nog steeds, man. Ja, props ook voor jullie boys, hoor. Hard gewerkt, keihard. Jezus, maar ik moet nog even bijkomen van wat ik net heb gezien. Ik heb mijn helden gezien. Ik heb vrienden gezien. Ik heb collega DJ's gezien. 10 jaar Mighty Fools, man. De tijd is zo ontzettend snel gegaan. Zoveel mensen leren kennen. En ja, één gekhuis gewoon. Vergeet natuurlijk niet. Like. Dank je. En subscribe. Dank je. Subscribe. Later. Tot de volgende week. Later.